Het zal de meeste mensen net ontgien wezen. Het wetter stiert op een soort plakken heel heeg. Een gevolg van de storm Bert. Het is november, het is midden in de winter, dus dat we dan protodelslag hebben kunnen, dat is normaal voor de tijd van het jaar. Wat wel bijzonder is, dat we die wien uit Zuiden, maar krijgt size, dat komt haast net voor. En daarom binnen de wetterstand die we nou zoend hebben bij Dokkenbijkliks, nou, de situaties die komen eens in de 24 jaar voor. De hege wetterstorm zwaagt ervoor dat de maatregels na binnen. Daar stiert het woude gemaal op de lemmer om, maar het is nog net bekend hoe lang of dit nodig is. Elseval onder mijn moon, maar wat krijgt zijn, er wordt nog een protodelslag verwachten van waanzin en toonsje en afhankelijk van de hoeveelheid. En dat is nou nog net zo zeker hoeveel vallen zal. Kan het langer doorje, kan het waanzin of toonsje nog niet zakelijk wezen.